Nee, het eerste onderwerp namelijk, want in Nederland binnen de duizenden ben en jongeren een die opgroeien in een situatie dat ze zwaar voor een ziekenheid, een mem, broer, zus of oorfamilielid. En deze jonge mantelzwaarders doen dat vaak in de stilte. Zonder dat de mensen in handen om jou terughouden. En nu praten daarom met Jona Kamstra van Wolwezenorganisatie IFKE over het steunpunt van WAKA. Goedemiddag. Ja, kun je jezelf een beetje introduceren misschien, maar wat voor WAKA precies is? Ja, ik ben dus Jona Kamstra. Ik ben jongerenwerker bij de gemeente Noord-Friesland en Danterdeel. En dat doe ik onder Stichting IFKE. En eigenlijk hou ik me bezig met het steunpunt jonge mantelzwaar, wat jou ook zijn. En ben wij aanwezig met het project Tijd voor Actie. Waarbij jongeren een goede vrije tijdverdeling willen, Jan eigenlijk. Ja, het is eigenlijk twee dingen in één of zo. Mag ik dat zo beginnen? Nee, Tijd voor Actie is weer een los project. En voor WAKA is eigenlijk wel een los project. Het jongerenwerk is eigenlijk een brede vleugel waar meerdere projecten onder vallen. We doen onder andere meidenwerk en eigenlijk nog heel veel meer. Oké. Nou, we hadden eigenlijk een beetje natuurlijk ook voor de mantelzwaar natuurlijk. Hè? Want er zijn jongere mantelzwaren. Wat mogen we eigenlijk verstaan onder een jonge mantelzwaar? Want ja, we weten wat mantelzwaar is natuurlijk. Hè? Die helpt mensen om in alle werkzaamheden bijvoorbeeld, die en met dwang in. Maar een jonge mantelzwaar, wat mogen we daaronder verstaan? Nou, eigenlijk een jonge mantelzwaar ben jongeren, ben of jongvolwassenen tot met 24 jaar. Die zwaar je voor een naaste, dus een familielid die bijvoorbeeld chronisch ziek is, verslaafd is, gehandicapt is of psychisch ziek. Ja, dus tot 24 jaar? Ja, tot en met 24 jaar. En daarna ben je natuurlijk nog wel mantelzwaar, maar ben je geen jonge mantelzwaar meer. Maar waar begint dan de leeftijd van eventueel van zo'n jonge leeftijd? Is dat al iets 4, 6 of zo? Of hebben we daar zicht op? Nou, officieel hebben wij van 0, maar wanneer echt de zwaar begint is meestal van een jaar of 4. Maar daarvoor kunnen wij natuurlijk wel heel erg goed door hebben we in hun omgeving omspelen. Dus bij onder de 4 kunnen natuurlijk ook al wel les van bijvoorbeeld een situatie thuis die waar man achter muitjes hebben. Maar vanaf 4 zien we vaak wel dat het echte zwaar voor een naaste begint. En ga je hem dan echt op hoeveel mantelzwaarders er binnen? Hier in, laten we wat in Friesland en Danterdeel, hebben we echt op of net? Nou, we weten wel ongeveer hoeveel mantelzwaarders er binnen. En we hebben wel een stuk minder onmeld bij u dan er in totaal zo moeten wijzen. Rond 20% van de jongeren binnen namelijk jonge mantelzwaarders. En wij hebben op dit moment rond de 100 onmeldingen bij WAKA. Okay. Dus dat scheelt wel een heel bot. Ja, nou, van WAKA, ik vreeg wat betekent dat? Nou, en wat zou je dus toe doen? Het betekent, hoe gaat het in het Surinaams? Ja, want hoe gaat het? Dat is natuurlijk de vraag aan die mantelzwaarders. Want een mantelzwaarder had soms ook zwier. Nou ja, het kind best wel zwier wezen inderdaad. En voor jonge mantelzwaarders is bijvoorbeeld echt dat ze moeten nooit hun sociaal leven doen, nooit hun squallen, nooit hun werk soms echt. Dus het kan best wel intensief wezen voor de jonge mantelzwaarders om die taken te verrichten nog thuis. Ja, maar wat voor ondersteuning bied je hem dan? Zo'n mantelzwaarder bijvoorbeeld? Nou, natuurlijk begint het al je maar luistert oor. Dus als er echt iets onhoorn is, kunnen ze altijd bij je terugten. En kunnen ze maar eens praten erover. En kunnen ze zien wat wij kunnen bieden. En dat misschien ook orenorganisaties kunnen bieden. Dus we kunnen ze troffen wezen. Wij bieden echt fun-uitjes. Dus voor jou kun je het hier. Dan gaan we even naar een oorplak daar. Bijvoorbeeld naar Walibi. Of we gaan uit eten of zo. En dat biedt hun even een moment dat ze uit hun mantelzorgsituatie binnen. En ik mijn oren lotgenoten. Dus dat ze kunnen praten met mensen die ik misschien wat meer van begrijpen dan hun orenleeftijdsgenoten. En dat ze weten dat ze net linderen binnen. Nou, precies, inderdaad. Dat is echt heel belangrijk. En even de holle leeg meidje en op mijn oren een geniertje van lippen bijvoorbeeld. Zo. Ja, precies. Want ja, wat had nou zo'n jonge man zwaar had hij nou nodig eigenlijk? Zwaardig eigenlijk natuurlijk, zeiden ze al, maar eigenlijk begeleiding denk ik. Ja, natuurlijk. Ja, het is natuurlijk per individu verschillend wat ze nodig hebben. Maar het is natuurlijk wel heel belangrijk dat er in ieder geval naar hun zoon wordt. En dat ze zoon wordt door hun omgeving. En ik door bijvoorbeeld de ouders. Dat ze zeggen van, ik zit misschien bij de ouders zelf, ik mantelzwager. En dat ze echt zeggen van, mijn band, die moet natuurlijk echt mooi draaien in het huishouden. En die moet misschien, of die tinkeren heel veel oer, of die moet echt taken oer nemen. Dus het is wel heel belangrijk dat ze gewoon steun worden door hun familie. En echt door bijvoorbeeld squallen. Of een jongerenwerkorganisatie. Ja, dus had hij met hem denken van, dit is, of misschien ook een squallenmaster, die kinderen misschien ook wel zien, of orenmeester om hen heen. En had hij denken van, eigenlijk, dat is een mantelzwaar, die moet misschien toch met je hulp hebben. Hoe kun je dat realiseren bijvoorbeeld?
Kun je contact met hem opnemen? Hè? Van, nou, wie gaat in? Wie veel u daar misschien net zo lekker bij? Zou je misschien met hem praten? Kun je nou met haar praten? Of zo? Hoe gebeurt dat? Ja, natuurlijk. Ja, de jongere mantelzorgers kunnen altijd contact nemen met de jongere werkers. Die ben ik op elke school aanwezig, elke week. In de pauze bijvoorbeeld, of op oormomenten. Maar het kortsklapt soms ook om de mentor om te spreken. Die ik contact kunnen opnemen met u. Want die heeft misschien een iets breder netwerk. Of de zorgcoördinator, of de zorgfunctionaris, of de maatschappelijk werker. En die weet dus eigenlijk al je wat te winnen. Want daar hebben we goed contact mee. Ja, en krijgen we dan misschien meer onvragen via squallen dan via HMM? Maar HMM zal hun misschien echt wel scammy, denk ik. Omdat de band het werk opknappen moet voor hun. Nou, het zou heel goed kunnen inderdaad. Dat sommige ouders zich scammen. Of sommige ouders die realiseren zich gewoon net. Wij krijgen de meeste onvragen via het gebiedsteam. Of door uw eigen contact. Omdat wij natuurlijk heel veel contact hebben met de jongeren op de squalen. En op onze jongerenlocaties. Hebben we eigenlijk wel natuurlijk het onderwerp mantelzorg. En dan komt het eigenlijk wel te sprake. En dan, doordat we in gesprek binnen met hun, eigenlijk krijgen ze wat meer een idee van, oh, misschien ben ik echt mantelzorger. Ja, maar er moet eigenlijk wel wat meer omdenken om die mantelzorgers die in worden. Dus hou ik wat terug. Nou, het is eigenlijk wel heel belangrijk inderdaad. Want het had natuurlijk echt heel veel effect op het leven en eigenlijk op hun schoolleven. Dus ik spreek ze aan docenten en iedereen op scholen. Als iemand bijvoorbeeld slechte cijfers haalt of heel moe is of altijd te let is, denk ik aan de thuissituatie. Misschien luidt daar iets. En je verder dan alleen het te let wijzen of de slechte cijfers. Ja, gezondheid. Gezondheid, dat is belangrijk. Belangrijker. Ja. En dat je lekker in je vel zit. Precies. Ja. En als je jong bent, ja, Lise bent, die uiteren hun natuurlijk ook niet zo makkelijk. Bijvoorbeeld als 4 bent, dan denk je misschien wel het jij erbij. Nou, nee. Inderdaad. En als het opgroeit natuurlijk maar die situatie. Dus vanaf 4 tot weet ik veel dan denk je misschien altijd van, oh, jij erbij, omdat het gewoon in die leven past. En omdat het altijd als de west is. Ja. Maar ik ben altijd wel signalen die kist oppakken. Kist oppakken, ja. Ja, want ze zijn toch een beetje ozer misschien dan. Nou ja, ozer, maar zwarte kleur is dat misschien. Sorry? Ze zijn al een beetje zwarte kleur. Het kan natuurlijk wijzen dat sommige jonge mantelzorgers die de kist net nog zijn, maar je bent wel gewoon signalen dat je bijvoorbeeld heel moe bent wat ik zei en of stil misschien. Of stil inderdaad, of onzeker. Ja. Dat ben al je signalen en dat kind jonge mantelzorgwijs kan natuurlijk ook iets heel oors wijzen. Maar hou gewoon dit in je gedachten van, oh, dit kind het gewoon wijzen. Ja. Nou, en stel voor dat, werken er de meesten nog echt heen om te zeggen, nou, misschien is mijn bandje toch wel mantelzorger of een leraar. Gewoon contact opnemen met Yveske of zo? Ja, je kon via het algemene nummer contact opnemen, maar ik via mijn eigen nummer, die zit natuurlijk op de website. Of jona@wijzijnyveske.nl, ik kan altijd een mailtje sturen. Dan nemen we gewoon contact met die op en dan gaan we zien van wat er aan is dus. En had je bijvoorbeeld ook nog een boodschap of een tip voor jonge mantelzorgers? Praten met je squallenmaster of je vriend of je familie. Ja. Moet je het kenbaar. Ja. Hartstikke mooi. En ik ga het zelf nog opschrijven van denk erom, voor oren zwaar is prachtig, maar hoe is het net al in te doen. Nou, vind ik een hele mooie inderdaad. Ja. Zullen we daarmee afsluiten, Johan? Zullen we dat doen? Tegen je dank dat je was bent. En meestal ga je denken van, check gewoon even de website van Yveske. Daar vind je alles op, toch? Ja, zeker. Wijzijnyveske.nl